lees een verhaal die ik ga lezen uit Marcus 5 vanaf vers 21. Een bijzonder verhaal. Marcus hoofdstuk 5 vanaf vers 21. Toen Jezus weer met de boot was overgestoken, verzamelde er zich een grote menigte bij hem. En hij bleef aan het meer. Een van de leiders van de synagoge, die Jairus heette, kwam naar hem toe. En toen hij Jezus zag, viel hij aan zijn voeten neer. Hij smeekte hem dringend: mijn dochter ligt op sterven. Kom haar de handen opleggen om haar te redden en te zorgen dat ze in leven blijft. Hij ging met hem mee. Een grote menigte volgde hem en verdrong zich om hem heen. Onder hen was ook een vrouw, die al 12 jaar aan bloedverlies leed. Ze had veel ellende doorgemaakt door de behandeling van allerlei artsen, aan wie ze haar hele vermogen had uitgegeven, zonder dat ze ergens baat bij had gehad. Integendeel, ze was alleen maar achteruit gegaan. Ze had gehoord over Jezus en ze begaf zich tussen de menigte en raakte zijn mantel van achteren aan. Want ze dacht: als ik alleen zijn kleren maar kan aanraken, zal ik genezen. En meteen hield het bloed op te vloeien en merkte ze aan haar lichaam dat ze van de kwaal genezen was. Op hetzelfde ogenblik werd Jezus zich ervan bewust dat er kracht van hem was uitgegaan. Midden in de menigte draaide hij zich om en vroeg: wie heeft mijn kleren aangeraakt? Zijn leerlingen zeiden tegen hem: u ziet dat de menigte zich om u verdringt en dan vraagt u: wie heeft mij aangeraakt? Maar hij keek om zich heen om te zien wie het gedaan had. De vrouw, die bang was geworden en stond te trillen omdat ze wist wat er met haar was gebeurd, kwam naar hem toe en viel voor hem neer en vertelde hem de hele waarheid. Toen zei hij tegen haar: uw geloof heeft u gered, mijn dochter. Ga in vrede, u bent van uw kwaal genezen. Hierbij geef ik de dienst over aan onze predikant, zuster Tabitha. Wil ik ook dan de livestream openen. En ik wens haar God zegen. Goedemorgen, gezegende Sabbath. Good morning and blessed Sabbath. We have a special treat. Excuus, ja. Ik moet natuurlijk ook de speciale vertaler ook even introduceren. Michel, welkom en heel erg bedankt dat u voor ons wilt vertalen. So you heard my special treat, right? We have a good friend of ours from Heerlen, whom I love very much. I don't get to see very often. Dus een speciaal cadeautje voor jou. Yeah. Ben ik vanuit Heerlen hier gekomen om voor haar te vertalen. Ik hou heel veel van haar, is wat ze zegt. Ik hou ook heel veel van haar. Okay, welcome to all of those who are joining us online. They will only be with us for the sermon, and so afterwards they will go off and we will continue our service. Een heel groot welkom ook aan iedereen op de livestream. Ze zullen alleen online bij ons zijn voor de overdenking. En daarna sluit de livestream en gaan wij verder met onze eigen stuk van de dienst. Okay, for a pastor, communion is a whole season, not just one Sabbath. Voor een predikant is het heilig avondmaal een heel seizoen en niet alleen maar één sabbat. We have multiple churches and then multiple visits at people's home to deliver the communion service. We hebben meerdere kerken en we hebben ook meerdere mensen die wij moeten bezoeken om het heilig avondmaal over te brengen. And every time we do it, we hope that we serve you with the goodness of God so you will be inspired in that moment. En elke keer als we dat doen, hopen wij dat wij met de goedheid van God jullie bedienen en dat jullie ook geïnspireerd raken. But we ourselves also need to think about what communion means to us. Maar wij zelf moeten ook nadenken over wat het heilig avondmaal voor ons betekent. And so for the last 7.5 years, I've done communion with two churches about 130
something times. En voor de afgelopen 7,5 jaar heb ik het heilige avondmaal in 2 keer gedaan voor 100 nog wat keer. Yeah. And this time I really wanted to ponder why I'm doing communion. En deze keer wil ik echt nadenken over waarom ik het heilige avondmaal doe. I spent the whole week with Jesus just meditating on why am I doing it for a change? En ik was de hele week met Jezus en mezelf aan het afvragen waarom doe ik het. And so normally I ask the question, how best can I serve you? En normaal stel ik de vraag, hoe kan ik het beste jullie bedienen? And this time I ask the question, Lord, why are we here? En deze keer stelde ik de vraag, Heer, waarom zijn we hier? And so I wanted to just share a short story about myself before we go into the communion table today. En ik wilde vandaag met jullie een kort verhaal delen over waarom zijn we hier voordat wij naar de tafel gaan. Some of you know that I did not grow up in a privileged home. En heel veel van jullie weten dat ik niet ben opgegroeid in een bevoorrechterd huis. Some people would say that I grew up in the ghetto and was rather poor. En sommigen zeggen dat ik opgegroeid ben in de ghetto. En dat ik best arm was. I didn't have a father that lived in the home for my whole life. Ik had geen vader die thuis woonde voor mijn hele leven. And I grew up with the restrictions that poverty brings. En ik groeide op met de beperkingen die het arme leven met zich meebracht. But I had a praying mother. Maar ik had een moeder dat bad. And she instilled in me that I needed to know that Jesus was enough. En ze vertelde mij dat Jezus genoeg was. There is a shame that comes with being poor. En er is een schaamte dat arm zijn met zich meebrengt. There is a shame that comes from being the child of a single parent home. En er is ook een schaamte dat een kind met 1 ouder met zich meebrengt. There is a shame that comes with missing meals when everyone else is doing well. En er is een schaamte dat zich meebrengt als je een maaltijd moet overslaan terwijl de rest het goed heeft. And sometimes that shame can be overwhelming to who you are as a person. En soms kan die schaamte jou te veel worden over wie je bent als een persoon. But my mother would constantly remind me that Jesus was my father and it would be okay. Maar mijn moeder herinnerde me echt telkens aan dat Jezus mijn vader is en dat het goed is. And I will say that there were many low points in my life. En ik zal je zeggen, er waren heel veel dieptepunten in mijn leven. But there were also some highs. Maar er waren ook hoogtepunten. And in my life I realized that Jesus really was my father. En in mijn leven realiseerde ik dat Jezus echt mijn vader was. And so one day when I was sitting with my husband, many years from not being a poor person, I guess. En heel veel jaren later, dat ik geen arm persoon meer was, zat ik met mijn man, mijn echtgenoot. And I was studying one of my favorite texts in the Bible. En ik was een van mijn favoriete teksten in de Bijbel aan het bestuderen. It's the text that we read today. Dat is de tekst die we vandaag hebben gelezen. And it was about a woman who was not seen by anyone. En het ging over een vrouw die door niemand gezien werd. A woman who had pain that we can't imagine. Een vrouw die pijn had, een pijn dat wij onszelf niet kunnen voorstellen. And a woman who lived with constant shame. En een vrouw die met constante schaamte leefde. As you can imagine, as a little girl, that story really resonated with me. En als je je misschien wel kan voorstellen, als een klein meisje was het... Really, ja, Resonated, geeft ja. me... Ik heb wel de vulling in mijn leven. Ja, Mijn leven of iets, ja. ze voelde zich echt wel één met het verhaal en het Ja. vulde een gat, iets op. Ja. Ja. Some sort of that. For me, seeing that Jesus saw her was enough. Voor mij was het genoeg dat Jezus haar had gezien. But my husband always likes to push my theological understanding. Maar mijn echtgenoot duwt me graag nog een beetje verder. And so this time he said, "Did you notice something special in the text?" En dit keer zei hij,
was er iets speciaals in de tekst dat jou opviel? And now I know that you can come up with at least 10 things special about this text, right? En nu weet ik dat jullie op zijn minst met 10 dingen kunnen komen wat speciaal is aan deze tekst. And so I began to list, well, she's a woman and she's in a big crowd and she's bleeding. That's like, woo, Dus- that's special. Dus ik begon met, nou, ze is een vrouw, ze staat in een menigte en ze is aan het bloeden. Nou, dat is speciaal. I mean, she had so much faith that just the bottom of his clothes changed her. That's special. Ze geloofde zo erg dat alleen de onderkant van zijn kleren genoeg was om iets te veranderen. En dat zo speciaal was. That Jesus actually felt that tiny piece of power leave his body is amazing. Dat Jezus daadwerkelijk voelde dat dat kleine beetje energie zijn lichaam verliet was. Dat is geweldig. He's in a crowd and everyone would be touching and pushing and pressing upon him, but he felt one tiny thing in his bottom of his clothes. Hij stond in een menigte waar iedereen tegen elkaar duwt en trekt en elkaar aanraakt. En hij voelde dat kleine beetje aan zijn kleding. The fact that he turns into a crowd full of people and asks, who touched me, is rather special. En het feit dat hij in een hele grote menigte zich omdraaide en vroeg wie heeft mij aangeraakt, dat is speciaal. Because everyone should have said, me, it was me. Want iedereen had moeten zeggen ik, dat was ik. But the disciples have a very strange response. Maar de discipelen hebben een heel gekke reactie. Yeah, we're all touching you. What's the problem? We raken je allemaal aan, wat is het probleem? There's something really special in Jesus looking intently at every single person to find the one person who touched him. Er is iets aan dat Jezus iedereen stuk voor stuk goed aankeek en zich afvroeg wie was die persoon die me aanraakte. It's really special that this woman not only got healed, but she was brave enough to come forward into that room. Het is ook heel speciaal dat deze vrouw niet alleen genas, beter werd, maar ook dat ze moedig genoeg was om te zeggen, ja, dat was ik. She was brave enough to tell Jesus why she did what she did. En ze was moedig genoeg om Jezus te vertellen waarom ze deed wat ze deed. And he said, yeah, those are all special things in the text, Tabitha. En hij zei, ja, dat zijn allemaal speciale dingen in de tekst, Tabitha. Well, and then I said, well, it must be what happens next, right? Nou, dan moet het wel zijn wat er wat het volgende was dat gebeurde. Daughter, your faith has healed you. Go in peace. You are healed from your disease. Staat dat op? Is that in the Bible? Ik lees het uit mijn Bijbel. The last Ja. of us. Dochter, je bent beter geworden dankzij je geloof. Je kunt gerust zijn, je ziekte is weg. He said, yeah, did you see it? Hij zegt, ja, heb je dat gezien? I was like, well, yeah, she left. She was blessed. He was, it was a good outcome. Ja, ze ging weg, ze was gezegend. Het is een goede afloop. And then my husband says, pause and listen to how Jesus addresses the woman. En dan toen zei mijn man, stop, wacht. Kijk naar hoe Jezus de vrouw aanspreekt. Daughter. Dochter. And there I sat, a very old age, sadly. En daar zat ik, een hele oude leeftijd helaas. And I began to cry because I realized Jesus really is my father. En ik werd emotioneel, begon te huilen, want toen realiseerde ik, Jezus is echt mijn vader. When Jesus turns to the woman and says, daughter, Op het moment dat Jezus zich omdraaide naar de vrouw en zei, dochter, he is doing something so countercultural to the people. Oh yeah, I do. It's countercultural. countercultural, hè? What's that countercultural? What's countercultural? Gewoon niet Ja, normaal. gewoon. Again, please. Hij doet iets dat is niet normaal voor onze cultuur. Ja, het is Ja. niet gebruikelijk in onze cultuur. He's also saying something he has never said to anyone before. Hij zei ook iets dat hij nog nooit tegen iemand anders eerder heeft gezegd. He's never addressed anyone as daughter or son. Hij heeft nog nooit iemand aangesproken als dochter of zoon. This is the only person in the Bible he addresses as daughter. Dit is de enige persoon in de hele Bijbel die hij aanspreekt met dochter.
And then I couldn't help but think that all the shame, all the embarrassment, all the pain that she had, Maar ik kon niet anders dan denken dat alle schaamte en alle pijn. yeah, alle pain. Ja, pijn. All of it in that one word was gone. En met dat ene woordje helemaal alles weg was. That in telling her just this one simple word, he was restoring her humanity. En dat alleen met dit ene woordje hij haar menselijkheid terugbracht. He was actually bringing her back to being a full child of God. Hij bracht haar eigenlijk terug naar een volledig kind van God. And then I began to imagine what it would be like for that woman to know that he had died on the cross. En toen ging ik me bedenken hoe het zou zijn voor de vrouw dat hij aan het kruis is gestorven. Can you imagine hearing that the one person who restored all of who you were had been killed? Kun je je voorstellen dat de persoon die jou alles teruggaf, dat je miste, was vermoord? Can you imagine trying to wrestle with what that would mean? Kan je je voorstellen met de worsteling over wat dat betekent? But then can you imagine when the news comes to her that he is alive, he is risen? Maar kun je je dan voorstellen hoe het was toen zij het nieuws kreeg dat hij was opgestaan en dat hij leeft? Can you imagine how much more powerful him calling her daughter is because he lives? Kun je je voorstellen dat het nog krachtiger is dat hij haar dochter noemde, omdat hij leeft? Because it's not only for a time, but it was for eternity that she is his daughter. Want het was niet voor even, nee, het was voor eeuwig dat zij zijn dochter is. And then she had the privilege to tell Mark her story. En toen had zij het voorrecht om Marcus haar verhaal te vertellen. When Mark is going through the countryside finding people who he could write a book about Jesus, he finds a woman. Toen Marcus het land doortrok op zoek naar mensen over wie hij zijn verhaal van Jezus kon vertellen, vond hij deze vrouw. And the woman will tell him about a man whose hem she touched and who made her whole. En de vrouw vertelde over een man van wie zij de zoom, de kleding heeft aangeraakt en haar genas en helemaal heel heeft gemaakt. A man who told her that she was more than her sickness. Een man die haar vertelde dat zij meer was dan haar ziekte. She was more than how other people saw her. En ze was meer dan wat andere mensen van haar zagen. In fact, she could be his daughter. In feite, zij kon haar dochter zijn. Because he is the Almighty One who was dead and now lives. Want hij was de Almachtige die dood was, maar nu leeft. Each of us has to have a reason why we come to the table for communion. En elk van ons moet een reden hebben waarom wij naar deze tafel komen voor het heilige avondmaal. My reason is that Jesus is my father. Mijn reden is dat Jezus mijn vader is. He has been my father since I was a little girl and my biological father was long gone. En hij was mijn vader sinds dat ik een klein meisje was en mijn biologische vader al lang weg was. He has been with me through the low points of my life and the high points. Hij was bij mij tijdens de dieptepunten in mijn leven, maar ook tijdens mijn hoogtepunten. He has been with me as I have cried bitter tears of pain that I cannot explain right now. En hij was bij mij tijdens dat ik tranen had van pijn. Dat zo pijn kan ik nu niet uitleggen. He has been with me as I've rejoiced as each one of my children were born. En hij was bij mij terwijl ik blij was dat elk kind van mij was geboren. He has been with me through every high and low in this world. En hij is bij mij geweest tijdens elk diepte- en hoogtepunt van deze wereld. And so it is with that knowledge that I come to the table to serve you today. En het is met die kennis dat ik aan tafel kom vandaag om jullie te bedienen. Because that God who has been with me every step of the way Want die God die bij mij was, elke stap in de weg, is with you also. is ook met jullie.
He is calling you his sons and his daughters. En hij noemt jullie zijn zonen en dochters. He wants you to enter into that precious relationship with him. En hij wil dat jullie die waardevolle relatie met hem aangaan. And so I cannot tell you all the reasons that you have to come to this table. En ik kan jullie niet alle redenen vertellen die je hebt om aan tafel te komen. But I can tell you about a Jesus who lives. Maar ik kan jullie vertellen over een Jezus die leeft. A Jesus who loves. Een Jezus... sorry, I had to go. It's okay. Jesus who loves. Een Jezus die lief heeft. A Jesus who saves. En een Jezus die redt. And a Jesus who is there for each and every one of us. En een Jezus die daar is en klaar staat voor ieder van ons. So today I hope that as you take these small signs of what Jesus has done for us, Dus ik hoop dat vandaag, als jullie deze kleine tekenen nemen, dat Jezus voor ons heeft gedaan. that you'll take a moment to remember just one of the many reasons why we stand together and do this. Dat je een moment neemt om stil te staan bij al de redenen waarom wij dit doen. Why we're going to take the opportunity to kneel before one another and wash each other's feet. En we nemen de gelegenheid om voor elkaar te knielen en elkaars voeten te wassen. Because Jesus did that first. Want Jezus deed dat eerst. And why we're going to take the moment to break the bread. En we nemen de gelegenheid om het brood te breken. Because Jesus did it first for us. Omdat Jezus dat eerst voor ons deed. And why we're going to take a moment to drink some juice. En we nemen de gelegenheid om sap te drinken. Because it was Jesus' blood who Want het- did that all for us. Want het was het bloed van Jezus die dat eerst voor ons deed. So that we can come together in this moment. En we komen bij elkaar op dit moment And at this time. en op deze tijd To give him the full glory and honor for all that he has done. om hem al het eer te geven en alle glorie te geven voor wat hij heeft gedaan. Amen. Amen. We are going to separate into two spaces now. We gaan ons verdelen over 2 ruimtes. Well, first space will be, we will say goodbye to everyone who's online, bye-bye. Allereerst zeggen wij tot ziens aan iedereen online. And then we are going to separate into two En spaces. dan gaan we ons verdelen over 2 ruimtes. We're going to be with the men in the youth hall, which is right at the back of the church. De mannen gaan naar de jeugdkamer, helemaal achteraan de kerk. And the women are going to be just here. En de vrouwen zijn precies hier buiten. For those of us who are injured or in some other way unable to participate with the foot washing, Voor degenen onder ons die op een of andere manier geblesseerd zijn of niet kunnen deelnemen aan de voetwassing. you're still welcome to come into the space and pray with one another and